allemaal, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video van mij. Ik heb vandaag weer een extra video voor jullie. En het is een video die ik best wel lang wil opnemen. Er is de afgelopen tijd best wel veel vraag naar geweest ook. Het is namelijk een make-up tutorial. Een nieuwe, want mijn make-up zit tegenwoordig gewoon heel anders dan eerst. En ik ga nu al mijn producten met jullie delen. Ik heb hem expres niet eerder opgenomen, want er is nu zoveel sale. Black Friday komt eraan en jullie kunnen alle producten die ik gebruik nu met zoveel korting krijgen. Dat ik het eigenlijk nu pas wou delen. Alle producten die ik hier ga gebruiken zijn verkrijgbaar bij lookfantastic.nl. Een webshop waar je in principe alle make-up kan krijgen. Zoals Bobbi Brown, YSL, MAC Cosmetics, noem maar op. En parfums. Je kan er echt letterlijk alles krijgen wat met beauty te maken heeft. Ze hebben nu dus een Black Friday sale. Heel veel korting. Maar daarnaast krijg je bij mijn kortingscode Medium ook nog 25% korting extra. Ik zal even een link hieronder zetten van lookfantastic.nl. Want het is alleen maar geldig op de site die ik hieronder vermeld. En mijn kortingscode Medium voor 25% korting. Dat is eigenlijk de reden waarom ik het nu pas met jullie deel. Ja, laten we even starten. Ik begin eigenlijk... Nou, ik zal het even anders uitleggen. Normaal gesproken doe ik eigenlijk deze op. Een moisturizer van Bobbi Brown. Maar dat doe ik eigenlijk voor dagelijks gebruik meer. En als ik meer dekking wil, dan gebruik ik tegenwoordig... gebruik ik dus deze van NYX. En ik heb de kleur Soft Beige hiervan. En deze staat gewoon perfect bij mij. Ik vind het echt een heel fijne foundation. En hij is echt spotgoedkoop, niet normaal. Dus dat is wat ik tegenwoordig gebruik. Ik doe er niet zoveel van op. Een paar druppels. Tenminste, ik vind dit niet veel. Een beetje gelekt. Verrassend. Ik gebruik trouwens als kwasten allemaal kwasten van Real Techniques. Echt een aanrader voor jullie. Ik heb deze echt al zo lang. En ik heb sinds kort deze nieuwe. Ook van lookfantastic.nl gekocht. Die waren in de aanbieding. En volgens mij is er dan nog meer korting op. Dus dit is echt een aanrader. Dit zijn mijn favoriete kwasten. En dan... gebruik ik deze kwast van Real Techniques. Ik heb net geprobeerd om heel snel mijn wenkbrauw te epileren. Wil je even iets zien? Kijk. Het is helemaal fout gegaan. Laat ik kijken over aan Elnas. Want ik heb mezelf gewoon vermengd. Zo. Dus heel snel dit. Even mijn nek een beetje meenemen. En dan komt mijn favoriete product ever. Dat is deze Skin Tone Optimizer van Vita Liberata. Echt een favoriete product op dit moment. Ik heb hem in de kleur. Ik zit even te kijken. Want je hebt hier kleuren van. Maar volgens mij maakt het niet echt uit welke kleur je neemt. Want het past echt wel letterlijk op iedereen. Ik heb de Latte Medium. Let niet op mijn kat op achtergrond. Deze gaat mijn huid echt glowy maken. Ik doe er echt een beetje van op. Anders word ik een glitterbal. Dus dit doe ik dus boven mijn foundation. Dan zie ik er zo uit. Het is niet echt heel erg mooi. Maar goed. Trouwens, mijn nagels die komen heel vaak in beeld tijdens deze video. Dat heb ik gedaan bij Michelle. Ik zal haar even hier taggen, want ze is echt zo goed. Kijk hoe perfect. I love her. Ze heeft mijn nagels echt heel mooi gedaan. Zo, dit is de tweede stap. Dan hebben we de concealer. En ik gebruik tegenwoordig de concealer van Benefit. Dat is deze, de Boeing. En ik heb hem in de kleur 5. Dit is dus nummer 5. Alleen heb ik wel even slecht nieuws voor jullie, want de actie is alleen maar geldig op de Nederlandse website van Lookfantastic. En deze is alleen maar verkrijgbaar op de internationale website. Ik moet echt even oppassen met mijn handen, want ik heb natuurlijk met mijn handen alles uitgeveegd, dat ik niet mijn blouse vies maak. Maar dit is op het moment echt mijn favoriete concealer. Daar doe ik lekker veel van op. Ik wil er wel even bij vermelden, ik ben geen make-up artiest. Ik doe echt make-up voor de lol. Dus ik hoef er niet echt kritiek over of dit moet je anders doen of zo. Ik weet dat heel veel dingen zeg maar anders moeten. Maar ik doe het gewoon hoe ik dat wil. Want ik ben geen make-up artiest. En dat wil ik ook echt niet zijn. Dus dit is gewoon echt een kleine hobby. Ik hou ervan om me op te maken. Dus ik doe niet alles perfect.
En dan ga ik het afpoederen met mijn favoriete poeder van Laura Mercier. Volgens mij weten jullie allemaal hoe die eruit ziet. Ik heb de normale Translucent en hij is helemaal vol. Ik word altijd heel gelukkig als ik zo'n volle pot heb. Deze heb ik dus ook van Look Fantastic. Hij was echt helemaal op. Echt helemaal opgebruikt. Toen heb ik daarna nog even die van Kylie uitgeprobeerd. De Kylie poeder. Hij viel echt vies tegen, moet ik zeggen. Ik had de roze variant en de beige. Nou, echt geen aanrader. En niet te vergelijken met die van Laura Mercier, jongens. Dus ik raad jullie die echt niet aan. Dan gebruik ik een grote kwast voor de bronzer. En ik denk dat heel veel mensen hartpijn gaan krijgen nu. Dit is een bronzer van MAC. Die heb ik ook nieuw. Let niet op mijn oranje handen. Oh mijn god, kom door die product. Ik gebruik een MAC bronzer. In de kleur Rewind Golden. En hij ziet er zo uit. Hij is een beetje glimmend. Hij is niet heel erg mat. But I like that. Dan doe ik met een grote kwast zo. En dan doe ik het eigenlijk gewoon zo over mijn hele gezicht. Ik doe eigenlijk nooit echt strak contour. En als ik dat wel doe, dan mislukt dat. En heb ik meestal gewoon lelijke lijnen op mijn gezicht. Dus dat gaan we niet meer doen. Dus ik doe gewoon even lekker zo nonchalant een kwast over mijn hoofd. Valt irritant als ik mijn haar heb gedaan om dan te gaan make-uppen. Ik kan mijn haar niet laten opdrogen en daarna pas doen. Anders wordt het echt niet mooi. Gewoon lekker veel bronzer. En wat ik dan doe is met dit kwastje van YSL. Die heb ik ontvangen met de bronzer van YSL. Krijg je zo'n kwastje erbij. En die gebruik ik nu. En die is ook beschikbaar bij Look Fantastic. En dan doe ik gewoon dit. En dan trek ik de lijn bij mijn... Ja, hoe heet dit? Mijn contour shit. Ik weet niet hoe heet dit. Waar je zeg maar een contourlijn moet hebben. Want ik hou wel van dat de jukbenen er zo opvallen. Dan doe ik dus dit. Zo... Dan mijn wenkbrauwpotlood. Dat is eigenlijk gewoon eentje van Catrice. Dus die kan je niet halen bij de webshop hieronder. Maar ik vind over het algemeen deze het fijnste. En die van Anastasia vind ik ook heel erg fijn, moet ik zeggen. De tweede wenkbrauw. Denk ik standaard bij iedereen dat eentje altijd mooier lukt dan de ander. Dat zei ik al. Ik hou er wel van als het een beetje in de war is en zo. Ik hou niet van perfecte Instagram wenkbrauwen. Ik ben echt een beetje van de warrige wenkbrauwen op dit moment. Dan van Hourglass gebruik ik... dit product. En dat is de Ambient Lightening Powder. In Luminous Light. En dit zorgt ervoor dat je een beetje zo'n glow onder je ogen krijgt. En ik heb hier een lichte versie van. Die een beetje wit is. En dit is een beetje de bronzy. Dus we gaan vandaag even de brons uitproberen. En hierdoor gaat het witte een beetje onder je ogen weg. Dus dat vind ik eigenlijk wel mooi. En dan doe ik het een beetje zo over mijn gezicht. Want deze heeft een beetje glow. En ik ga natuurlijk voor die glow vandaag. Zo, dan hebben we de blush. En ik gebruik de blush van MAC. Dat is deze. En hiermee moet je echt oppassen, want hij is echt gepigmenteerd. Het is in de kleur, ik denk, Swan. Ik weet niet of ik het goed kan lezen, want het is echt bijna weggevallen. Maar ik denk Pink Swan of zo. Pink Swan. Nou, hier moet je dus echt mee oppassen. Echt een heel klein beetje zo erop doen. Een beetje lachen. En dan heb je dit.
Als highlighter gebruik ik deze van NARS. Men Rise. Volgens mij staat er een speciale collectie en is die niet meer verkrijgbaar, maar dat weet ik niet zeker. In de kleur Double Take. Ik gebruik zo'n mini kwastje erbij. Nou, wat ik wou vertellen is dat ik deze borstel echt zo chill vind. Ik heb hem al eerder gehad. En het is echt fijn als je zeg maar tanning lotions of crèmes of wat dan ook gebruikt. En dan kan je dus zo over je lichaam heen. Het is echt een mega borstel. Echt heel erg chill en een aanrader. Ik ga nu een highlighter ook doen. En ik doe er best wel veel van op. Op mijn neus een beetje. Ik doe trouwens niet aan neuscontour, want ik vind het gewoon een beetje onzin. Verder doe ik eigenlijk boven mijn ogen gewoon bronzer. Hetzelfde van MAC. Ik gebruik heel soms echt apart een oogschaduw, maar ik doe eigenlijk gewoon lekker een bronzer op. Dan is het een beetje een geheel met je look. Valt het niet zo op. Guys, echt heel erg jammer. Waarschijnlijk is de beeld nu heel erg anders dan die andere. Mijn nieuwe camera heeft kuren, dus ik moet het echt weer met mijn oude doen. Echt jammer, want de kleuren zijn opeens echt zo anders. Terwijl die andere kleuren eigenlijk de juiste kleuren zijn. Maar ja, goed. Ik ga het voor jullie filmen. Ik gebruik dus deze mascara van Maybelline. Dat is de Colossal. Een van de populairste mascara's. Ja, die gebruik ik eigenlijk op dit moment. En ik gebruik eigenlijk twee mascara's. Ik doe deze eerst op. En dan doe ik het daarna. Even kijken, waar is die? Deze op van Catrice. Deze vind ik heel erg chill. Yes, deze van Catrice. De Glam & Doll Volume Mascara. En die heeft een dunne kwastje. Dat vind ik heel erg chill. En hier kan ik echt veel van opdoen zonder dat het klonterig wordt. Vandaar dat het mijn tweede mascara wordt. En als ik zeg maar zo lang doorga met die andere mascara, dan wordt het echt, echt, echt heel erg lelijk. Dit zijn nu mijn wimpers. Ik heb vandaag trouwens ook expres mijn haar vastgedaan. Zodat jullie daar niet last van hebben. Meestal heb ik het los. Dan zit ik er elke keer aan. Of moet ik het uit mijn ogen doen en zo. Dat vind ik niet zo heel erg chill. Ik ga nu over naar mijn lip liner. Dat is deze van Kylie Cosmetics. Van de Coco collectie. In de kleur. Staat er niet op. Maar dit is dus van de Coco collectie. De even mijn lippenbalsem een beetje eraf. En dan volgens mij de meeste vraag die ik nu krijg is welke lipgloss gebruik je? Ik gebruik nu gewoon heel veel lipgloss van MAC Cosmetics. Dit zijn de beste lipglosses ever. Ik vind ze heel erg mooi, natuurlijk. En ik heb deze kleuren. Ik kan helaas op deze twee niet meer zien welke kleur het was. Maar ik weet wel dat deze de lichtste kleur is van de hele collectie. En daarna volgden deze en drie andere tinten. Dus ze zijn eigenlijk de lichtste kleuren van de collectie. En dit is een wat donkerder. En deze heet Spite. Die is ook heel erg mooi bruin, zeg maar. Maar niet echt nude wat jullie laatst bij mij hebben gezien. Ik vind deze wel echt heel erg mooi. Dus die ga ik nu ook doen. De lipglosses van MAC zijn ook verkrijgbaar bij Look Fantastic. Dus ik zou zeggen, score ze daarop. Want dan scheelt dat echt enorm qua prijs. Elke keer als ik deze op heb, krijg ik echt heel veel vraag. I like it. En soms doe ik deze lichtere nog een beetje erop heen. Omdat ik denk van, ik wil net iets meer nude. Laatst. De Urban Decay Setting Spray. My all-time fave. En dan doe ik nog even parfum, want dat heb ik nog niet op. Want ik wil graag mijn favoriet met jullie op dit moment delen. En dat is deze parfum van YSL. De nieuwe van YSL met de logo. Dit is echt mijn nieuwe favoriete
parfum. En toen ik hem dus uitprobeerde, dacht ik van, het klopt niet. Want als je hem dus net opdoet, is die heel erg zoet. Maar na een kwartiertje, in 20 minuten, ruik je het opeens en is die echt heel erg zacht geworden. Ik vind hem zelfs een beetje poederig, maar dan echt met een zoet randje. Dit is echt een super lekkere parfum. Echt een aanrader. En nu dus ook met een forse korting beschikbaar. Voor de rest, mochten jullie denken van, wat raad je me nog meer aan van Look Fantastic? Deze Velvet Eye Cream van Starskin. Deze. Supergoed is die. De dagcreme van LMS. Zeker een aanrader. Een van mijn favorieten van op dit moment. Ik probeer het laatste stukje toch te filmen met mijn nieuwe camera. Want jullie zien hoe erg het kleurverschil hierop is. Niet normaal. Je ziet gewoon echt mijn echte huidskleur. En daar ben ik zo een beetje wit-blauw, lijkt het bijna net. Dus trouwens, helemaal vergeten om te melden. Ik ga dus vanaf vandaag om de dag uploaden op mijn kanaal. Dus dan weten jullie voor nu even mijn uploadschema. Het geldt eigenlijk voor de hele maand december. Ik ga om de dag uploaden. En soms nog een extra video. Dus bijna dagelijks ga ik uploaden. Dus vergeet niet te kijken. Vergeet niet om op de link hieronder te klikken. Om alle producten te kunnen bekijken. En misschien te gaan shoppen als je dat wil. En mijn kortingscode Miriam te gebruiken voor 25% korting. Ik hoop dat je het leuk vindt. En dan zie ik jullie heel graag bij de volgende video weer. Doei!